Deskundige vindt clip André Hazes gevaarlijk. Volkszanger André Hazes wil even geen reality show meer, maar we krijgen zijn persoonlijke perikelen toch een beetje mee door, bijvoorbeeld zeer openhartige videoclips. Zijn laatste, een 8 minuten durende korte film, valt echter niet bij iedereen in de smaak. Er schuilt zelfs gevaar in, claimt een deskundige. André zelf is hartstikke trots op de clip voor zijn nieuwe nummer Een Doodgewone Man. Hierin spelen twee acteurs André en Monique gedurende een turbulente periode in hun privéleven. Vervolgens zien we allerlei heftige dingen die dat symboliseren, zoals hoogopgelopende ruzies, emotionele uitspattingen en zelfmoordpogingen, voor een deel gebaseerd op de levens van de twee. Gaat dat niet wat ver? André benadrukte eerder al dat hij zelf nooit op het punt stond om een einde aan zijn leven te maken. De hoofdpersoon in de film dus wel. Een handvol pillen, twijfelend bij een spoorwegovergang staan en jezelf in een zwembad storten, die zelfmoordverwijzingen zijn volgens Evita Bloemheuvel van Stichting 113 Zelfmoordpreventie gevaarlijk. In Weekblad Story vertelt ze dat dit mensen mogelijk op ideeën kan brengen. Op het moment dat je zelfmoordmethodes in beeld brengt, een spoorwegovergang laat zien en niemand met een handvol pillen voor een spiegel filmt, is dat niet verantwoord. Mensen zouden hier immers een voorbeeld aan kunnen nemen. Volgens deze Evita hadden André en zijn team er beter aan gedaan om eerst de stichting op de hoogte te stellen. Dan had ze hen geadviseerd om in de clip te verwijzen naar de stichting. Ze neemt nu alsnog het heft in eigen hand. Ik ga contact opnemen met zijn management en hoop hem op die manier bewust te maken van de risico's. Ook al is het leed al geschied,